De dag van de verkiezing zitten ze nog bij het slotdebat van de NOS. Waasje stien ze together in het stemhokje. Oké, doe maar stemmen. Nou, mooi. Duolistloekers Mark de Boer en Marije van der Staal van Sociaal in West-Friesland brachten haar een stem uit in Kollemersweg. Ja, dat betekent eigenlijk dat together de personen en de namen van de partij bist. En together met elkaar de campagne loekst. En lukt het ook nou een beetje? Is het gezellig met z'n haan? Ja, wij gaan nog geen spul gaan. Nee, ik get heel best. Nee, ik denk dat wij vullen elkaar volgens mij heel mooi aan. En wij hadden de debatten mooi verdeeld. En ja, het gaat heel mooi zo. Ja, ik denk toch echt wel in het together en samen. Dus dat je net op één persoon focust binnen. Dat het net om het ego of die persoon draait, maar gewoon om wat je uitstralen. En wat je uitstralen willen. Bij het slotdebat gingen ze uit namen van West-Friesland in peteer met de landelijke politici over de uitdagingen in de gemeentepolitiek. Dan merk je dat wel in de gemeente dat toch wel wat dezelfde thema's spelen. In grote steden spelen we hele andere thema's. Dus het is ook wel leuk om daar maar elkaar in peteer te gaan hoe dat gaat. En ja, ik vond het hartstikke leuk. En ja, wij als rietsleden of kandidaat-rietsleden zetten dus natuurlijk in voor hoe de gemeente eruit ziet. En dat wordt vaak wel eens wat door schaduw terug hoe het beeld landelijk deel zetten wordt. En eigenlijk willen we dat wel heel graag wat recht zetten. Nummer 1 en 2 van het CDA in het sterkste radiel gang echt together te stemmen. Voor het eerst net in mijn eigen dorp, maar in Burgum. Ging het bij jou ook een beetje soepel? Ja, dat ging soepel. Ik moest wel even een fotootje maken nog. Dus dat worden we nevens Mariska wat lang. Maar het is al inslagen. Ik hoorde in ieder geval net naar de ding op welke partij ik in stem. De twee wien fjouwerlien echt duolistloekers. Toch pakken ze dit hier krek wat oorzongen. Nou, dat wie een keer met name toch Mariska haar naar werksituatie. Die hier net zo volle tijd als ik voor de campagne. Dus hebben we ervoor gekozen dat ik de listloeker ben en nou ja, alle gesprekken voer. Maar we hebben wel echt heel belangrijk de kar maken om het mijl kort te doen. Dus wij ben ik together het gezicht van het CDA. Ja, hè? Vooral echt de spirit die vanuit het team kwam. Echt het mij en oor. Ja, daar krijg je altijd een heel soort energie van.